Bár így lefogadni lehet is tanul. Ott váltani csak sehátig. Op Winfield Road 205 in Dublin, Georgia. Waarschijnlijk herinner je je nog bepaalde beelden. We zullen eens een beetje rondlopen. Het is wat winderig vandaag. Zo ligt dat erbij. Achter de magnolia. Hier is de brievenbus. En het pad naar de voordeur. Dit is de voorkant van het huis met de frontpoort. We zullen er eens omheen lopen. En zo langs de erker van de keuken en daarachter de veranda met hier op de achtergrond de gazebo. De azalea's zijn uitgebloeid. De verbena's in de bakken, de laatste bloem. Maar we moeten dan drinken, het is onderhand begin november. En toch film ik nog buiten, in een blouseje met korte mouwen. De bomen beginnen wat te verkleuren. We lopen nu het houten pad af. Hier staat nog een late datura met wat knoppen bovenin. Daar op de achtergrond het kastje. Met daar de vijver rechts. De vijver is vol blad gewaaid op plaatsen. En nou weer terug naar het huis. We pikken het weer op bij de veranda. En gaan zo een beetje naar links. Het favoriete hekwerk. Op initiatief van Toon. Je had gelijk, Toon. Zo lijkt het toch heel wat beter. En je snoeiwerk daarboven langs. Ja, de waterlelies zijn natuurlijk uitgebloeid. Dat is duidelijk. We zullen er aan die kant nog eens omheen lopen. Het kastje staat volgepakt met alle planten die eventueel de winterkou niet zo goed kunnen verdragen. Een mens kan maar voorbereid zijn. Dit vanuit achter vanuit de tuin.
ook zo'n plaatje vanaf het laatste bruggetje ongeveer. Hier links loopt de kriek. De afscheiding tussen dit perceel en het andere, wat wij noemen het bos, over de kriek. Dit vanaf de kriek naar boven toe. En daar de oprit. En hier de achterkant met de garagedeuren en uiteraard daar rechts de gazebo. En zo van vooraf. Van de straat af. Zo kom je van bovenaf. Ja, vanaf de achterzijkant. En dan zo de oprit op. Daarboven, rechts, dat is onze slaapkamer, links van dat raampje, dat is de gastenkamer. Zoals ik al zei, het is mooi weer vandaag, maar wat winderig. Dus we krijgen blijkbaar ander weer. Waarschijnlijk wat koeler weer. Als de wind vanuit het noorden komt. En zo gaan we naar de weg. Windfield Road. Daar tegenover wonen de buren, maar je kunt er weinig van zien. En zo kom je van boven van Windfield Road af. En dan draai je hier de oprit op. En dan kijk je zo naar achter. Een mooi strijklicht vandaag. En dan gaan we zo naar rechts. Naar de kriek. En de kriek die gaat hier onder de weg door. En daarachter ligt het tweede perceel. Ja, een van de latere bloemetjes. En hier komt de kriek onder de weg vandaan. En dat is de afscheiding van het perceel waar het huis op staat. Hier links dus. En rechts van de kriek met een paar bruggetjes ga je naar ons bosperceel. Ja, november. Of der Heide bloeien die laatste rozen. Dit is er een die groeit aan de draad langs de weg.
Ja, Toon en Willemien. Jullie hebben deze wandeling vaak gemaakt. We gingen hier het bruggetje over. En hier onderdoor. En zo naar boven. En waar zijn we nou? Nou, we zijn daar. Zo, nou weten we weer waar we zijn. We kwamen vandaar. Nou, dan gaan we weer terug en vervolgen onze trip door de bostuin. Met wat olifantsoren. De laatste bloemen van de roos of sjerm. En dan maar weer verder dan. Alle blaadjes op de grond, de herfstkleuren. Kijk, hier bloeit al een camellia. Die bloeien om deze tijd van het jaar en later. In Georgia in het midden van de winter en het hele vroege voorjaar. Af en toe ook achterom kijken waar we vandaan kwamen. Nou, daar gaan we weer. We hebben afgelopen week net weer een aantal bomen om laten zagen. Voor $1000, 10 bomen en kort laten zagen. Dan hebben de woodpeckers weer wat te doen. Een paar jaar, dan is het verrot. Nou, hier bloeien nog een paar late ginger lilies. Nou, we volgen de wandeling maar weer. Dan gaan we rechtsaf. Een beetje daarvoor om de groentetuin. Daar is de ingang. En dan gaan we weer terug naar het tweede bruggetje. Zo kijk je in de richting van de weg. Daar is de vijgenboom. Daar zie je de weg. Daarachter ligt ergens de kriek. Daar zie je het bruggetje. Althans de leuning. En dat gaat over de kriek. Dan weer richting huis.
Weten jullie het nog? Kijk, het is nou 6 november en hier hangt een thermometer aan de boom en die laat je zien dat het nou 18 graden is. Een mooie zonnige, maar wat winderige dag. Nou, dan gaan we weer het andere bruggetje over. En dan gaan we naar huis. Kijken of we een kop koffie kunnen krijgen. Dan heb je dus een beetje een idee hoe het was. En waarschijnlijk voelen jullie je weer een beetje thuis. Want dat was ook net de bedoeling. Een aardige herinnering aan jullie verblijf in Georgia. Jullie hebben vaak in het water staan kijken, dat vonden jullie hier zo mooi helder. Dat is ook zo.